Welkom bij onze laatste witte wijn in de actie voor 2022. We eindigen met een topwijn, Impio Selection houtgelagerde Chardonnay. Het is de jongens van Impio gelukt om een top vol vettige Chardonnay uit Spanje te creëren. Deze Chardonnay heeft namelijk 4 maanden op eikenhouten vesten gerijpt. Hierdoor heeft hij de toon van vanille, hout dat naar boven komt. Het zit in een prachtige fles en die gaan we vandaag met u doorproeven. Dit is wel echt bijzonder wat de jongens van Impio hebben laten zien. Een houtgelagerde Chardonnay uit Spanje, uit Jumia. In principe helemaal niet het gebied om een mooie volle Chardonnay te creëren. Maar de jongens van Impio gaan de strijd aan met de gasten uit USA, uit Californië, maar ook de jongens uit Zuid-Afrika. Daar komen natuurlijk mooie, volle, vettige Chardonnays vandaan, maar dus nu ook uit Spanje. Zo. Heel erg benieuwd naar de kleur. Zoals je ziet is die kleur al wat donkerder. Dat komt dus door de houttonen. Het is ook een wijn die blijft tranen in uw glas, doordat hij 4 maanden op hout heeft gerijpt. In de neus toch een beetje de tonen van citrus. Ook van vanille dat naar boven komt, qua smaak. Het is een hele volle, vettige Chardonnay, die een lange aftronk heeft. Tonen van vanille dat inderdaad dat je echt wel proeft. Heel klein beetje citrus in de aftronk zit die vooral. Tonen van hout dat je proeft. Ik zou dit combineren bij een visgerecht, bijvoorbeeld bij een mooie gerookte zalm. Anders bij zachte kazen kan het echt perfect. Hoewel de jongens van Impio normaal hele zachte wijnen maakt, is het dus de Chardonnay echt een wat vollere variant. Dat komt dus, zoals we een paar keer hebben aangegeven, doordat hij op hout heeft gerijpt. Deze fles wijn kost normaal €9,95. De gehele maand oktober in de actie voor €8,50 de fles. Voor een houtgelagde Chardonnay is dat echt geen geld. En zou ik zeggen, probeer onze laatste witte wijn in de actie 2022. Proost!